Van het Posthuis Theater in Heerenveen, maar zo'n 400 mensen, naar zo'n 3 miljoen mensen die joggen naar de Passion. Ja, je moet dan maar net te volle bij stilstaan, dat is weer vreselijk nerveus, denk ik. Maar Elske de Wallen is de eerste Friesin die de rol krijgt van Maria. En dat is al het wand bij dat spektakel van de EO. En om even in de sfeer te komen, kunnen we zien wat je verwacht zich in op 3 april. Heer, ik zal u nooit in de steek laten! Pak nou maar mijn hand. Miljoenen mensen beleven het jaarlijks mee. Een eeuwenoud verhaal van hoop. Vandaag nog zul jij bij mij in de hemel zijn. Liefde. En verbinding. Maar wat moet ik dan met Jezus? De Passion 2017 wordt gehouden in Leeuwarden. Het Giron. Ja, daar zit ze dan op tafel. Elske de Wallen of Maria Magdalena, wat mag ik zeggen? Is maar... Ja, mij al hier. Elske Marije, dat waren de naam. Oh, is dat zo? Ja. Oké. Ja. En het is klaar een beetje van de gemeente. Nou, Douwe Lokweeske allereerst. Hè. Dankjewel. Wat is er gebeurd de oude dagen? Of oeren mag ik zeggen? Ja, zo telefoon rood gloeiend en iedereen die het opbellen. Oh, wat leuk, geweldig. Ja, ik wist het zelf natuurlijk al wel langer. Dus voor mij wie het geen verrassing. Maar ja, ik leefde natuurlijk wel naar deze dag. Want ik ben heel blij dat het nou eruit is en dat iedereen het weet. Ja, maar dat moment van dat je jaren dat layout dat krijgt, wie is toen al on gong? Of alleen nog ons hopen? Of wat gebeurt er dan? Nee, ik vond het super natuurlijk dat het in jou het wie. En Jim had mij toen, ik bellen samen mij nog een hele hoop oren Friese artiesten van, goh, hoe zou je dat vinden als het nog vregen wordt? Dus ik zei, nou, ik zou het super leuk vinden. Maar ik ging er net vanuit. En nou ja, ik had het in januari toen ik in Amerika weer op reis. Toen had ik dat ik het wilde weer. Dus, en wat zei ze dan? Ik kreeg een berichtje, de tijdverschil is natuurlijk, het is zo'n jedder, dus ik kreeg een berichtje, wakker worden Elske, je bent Maria. Dus ik stond echt te springen in mijn hotel, ik vond het echt superleuk, ja, hele eer. Maar dat wist toch alleen nog? Ja, ik weet dus dan was het alleen nog vieren. Daar. Ja, maar dan bel ze thuisfront natuurlijk en die wisten het natuurlijk al wel. Ja, en dan moet er een slot op, want de man net op praat werden. Nee. Ondertussen, ik weet niet wat de invloed was dat van Vet Kronen, maar doet hij het bekendmaken. Toen hebben wij mij gevraagd van, ja, waar zou dat dan, hè, dat had er wat Fries bij. Ja, hoe is dat voor je dan als gemeente? Nou, voor de gemeente, voor de provincie Friesland is het een boppenslag dat de Elske deze rol speelt. Maar is de druk uitoefend? Hoe strategie en lid wij dus nooit uit. Dat mij duidelijk wijzen. We hebben heel goed contact met de EO en ik hoor het broeken van de taal vanzelf. Ja, maar door de communicatie volledig rondom dit hele project. We zullen laatst nog even zien, want het is heel populair. 3 miljoen mensen sjoggen, maar er komen duizenden naar de stad. Hoe dat dan kan. Ja. Eerst even naar Dijta, want ja, dit is natuurlijk dit moet je vieren en er komen een heel soort reacties. En wij hebben even maar wat mensen bellen om te jaren wat ze ervan vinden. Dus dat is mij mooi. Leuk. Goeiemiddag. Hallo Elske, ik wil je feliciteren met die rol als Maria in de nieuwe Passion. Oh, ik hiet zelf ik heel graag spelen natuurlijk. Maar ik ben heel blij dat ze van een Friese zangeres kozen hebben. En ik wil je heel veel succes wensen. Hi Elske, hier Dwight. Wat geweldig dat dit jaar ik samen met jou in de Passion 2017 te zien ben. En vergeet je thermo-ondergoed niet, want het is verschrikkelijk koud. Niet normaal. En ik heb er alle vertrouwen in dat ze dan prachtig mooie Maria verdolken kist. Ik ken niet alleen maar een heel soort succes wensen. En ik denk dat ik de hele jongen alleen maar zit te jouwen. Zo mooi werd het. Ik ben heel grutsig op die. Ik hou van die. Oh, dat is echt gemeen. Ja, kom op even, een beetje janken natuurlijk. Oh, hè? dat is echt gemeen. Oh, wat lief. Ja? Femke in beeld. Ja, die zus. Maar ik, een Maria die het mooi spelen heeft. Hè? En we zien Siep en Iris die het heel graag woe. En Sietske Poepjes. En nou, geweldig. En dus ik... ja, de man, maar waar is het wel? Ja, dat is heel leuk, want wij hebben elkaar nog net ontmoet. Dus ja, dat is Dwight, hè? Ja, Joen zitten wij met z'n allen met de hele cast in Jinek. Dus ik vind het ook heel leuk om hem te ontmoeten. Hij is geweldig. Ja, hij heeft volgens mij de hele finale helft van... van The Voice, wie eigenlijk net zo bekend. We kunnen wel even naar hem zien, want ik weet het of een heel soort mensen kennen, maar dit is dus de man. En dan is hij, wat is hij ook weer? Jezus, hè? Ja, sorry. Ik ben even. Hij speelt Jezus. Ja, niet zo won. You have won it all, just for me. That could not hold you down. Heel vies dat, maar hem? Ja, hij is jong geweldig. Ja, dus ik vind dat, ik ben er heel blij mee dat hij de dwang heeft. Ja.
Maar ja, dan was nou Maria spelen. Ben je al aan het repeteren? Of hoe zit dat? Ja, we zijn eigenlijk vanaf eind januari ben we aan het repeteren. Ja. Dus dat speelt al een aantal weken. Dat ik de nummers onttronnen ben. En ja, dat we echt oer haar van hoe zetten we Maria Del en wat voor vrouw, wat was Shanlette. Dus ja, daar werd wel heel serieus op ingaan. Ja, want wat is dan die rol? Hoeveel nummers Maria is eigenlijk een soort van rustpunt door het hele gebeuren. En fjouwe nummers zongt zij volgens mij ook altijd. Dus ja, Maria is natuurlijk een iconische vrouw. Zij is eigenlijk het symbool van de mem van iedereen. Dus zij is echt een rustpunt, maar ook de kracht die zij uitstraalt is echt heel belangrijk. Ja. Zullen we even zien naar de Oren Maria's uit de Oren edities? Die hebben we een paar op een ritje gezet. Ja. Jij doet niet mee aan deze kermis. Jij danst niet met de hatenheid. Geef mij nu je angst. Ik geef je de hoop voor terug. Geef mij nu de nacht. Ik geef je de morgen terug. Ik kan niet zonder jou bestaan. Altijd heb ik je lief. Ik kan niet zonder jou. Ja, dat is dit dan. Ellen te Damme, wie dit? Ja. Dat is dit wel een snack. Ja. Gebeurt dat wel eens, dat 's nachts even een flits heeft? Nou, 's nachts net, want dan sliep ik. Maar dat is net sliepen keer. Ja, nee, het zit me wel terug dat ik denk, oh ja, dit is even net zomaar wat. En ik heb best wel wat in, maar zo'n grote productie is echt uniek in Nederland. Dus ja, dat is wel iets waar ik heel veel zin in heb, maar af en toe slaap me de schrik, komt het hard. Ik denk, Het mag net fout gaan. Nee, maar aan de andere kant, daarom is het goed. Ik ken de teksten al uit te hollen, dus daar hoef ik me net met druk uit te maken. En zongen ze een stukje dan? Oh, dat mag net? Nee. Maar is het Friestalig? Zit er ook nog Friestalig tussen? Nee, ik mag niks zeggen. Okay. Nee. Maar wat betekent dit voor jou? Dat is dit kriegen hest, want we weten dat het is net echt makkelijk om als jongeres trot te brekken. En we zorgen die wel eens op grote podium, maar nog net oeral. Is dit een moment? Nou ja, dit is in ieder geval een moment waarop heel veel mensen die zingen kunnen, omdat toch een hele hoop mensen hier naar zingen. Dus dat is zeker belangrijk. En ik vind het heel leuk, omdat het uitdagend is. Ik bedoel, het is heel, ik sta daar net als Elske de Wal. Ik moet echt een rol. Ja, maar mensen zie je dat dan weer op. En Ja, maar ik speel wel echt een rol. Dus het is ook echt een orenkant van diezelf. En natuurlijk hopelijk dat ze denken, nou, die doet het best leuk. Je wil opzieken wat ze doet. En dat is dan... Ja, dat is dan... Ja. Nou, de gemeente Leeuwarden die wie ik al op tuin. Maar je verwacht je natuurlijk nog een heel stuk orenzaken. Ik bedoel, het wordt een groot evenement. Het is een groot evenement. Kan ik even zien hoe je hem dat oplossen zullen? Want hoe doe je hem dat met de organisatie? Hoe rint dat? Nou, we zijn al een lange tijd met wandelen voor hier al. Doet we de omvraag in China. En vanaf het moment dat wij weten dat wij de patiënt ontvangen konden, hebben wij met een hele groep mensen aan de slag gegaan. Together met de politie, de veiligheidsregio, brandweer, ambulances. En we werken alles uit in plannen. Want we hebben ervaring als gastvrije stad met grote evenementen. Ja. Series Request hebben we gewoon. Maar de culturele outfit die er moet komen. Dus hebben een plan betocht dat als er te volle mensen komen, dan kunnen ze een oren plakken in de stad. Hoe ziet dat eruit? De processen die eindigt op het Wilhelminaplein, op het Ceylon. En dat betekent voor dit stuit dat er zo'n 12.500 mensen op het plein kunnen. De verwachting in de regel is dat er meer mensen komen. En ja, dat zou heel begrotelijk wijzen als de mensen die daar komen het net zien kunnen. Dus we hebben een overloopplein en dat is het Aldehoutse Kerkhof. En daar plaatsen wij een groot scherm. Zodat mensen die net op het Ceylon kennen, die gaan naar het Aldehoutse Kerkhof. Die kennen het hersen. Ja, en ik geloof dat er in de kerken is nog alles te zien. En nou, je zei het krijg het Frieskind, dat wordt belangrijk. De heem van zijn dat mat, EO, de mat van Frieskind? Nou, van matten is geen sprake. Hè. We hadden de verwachting en de hopen uitsprutsen. Het Friesk is een gevoelstaal, emotionele taal. En juist bij zo'n eeuwenoud verhaal als het passieverhaal, daar past vanzelf een oude taal als het Fries. Nou, en waar ken dat nou? Als enige van de cast van de Passion? Maar natuurlijk, dat is geweldig. En daar ben ik heel op tijd mee dat Elske deze rol kregen had. Okay. Mooi. Nou, tegen dank in ieder geval. Wij maken nog iets bekend maken van de organisatie, want er is nog ergens een scène opgenomen te worden in de Viskar. En een van de 2 Friesen die daar in die Viskar zit, dat is Piet Paulusma. Dus die krijgt echt nog een rol. Dat is leuk.